even voor de kijkers thuis, Henny. Jij hebt me net opgehaald. Ja. En wat gaan we doen? Nou, ik denk we gaan een eindje toeren en we kijken wel even waar we allemaal langskomen. En wie weet zien we wel wat leuks. Ja. Heb je al een bijzonder plekje in gedachten? Er zijn er zoveel. Ik denk dat het wel leuk is om eventjes iets te doen met een tuin of zo. Hebben ze daar koffie? Als ze maar koffie hebben, dan gaat het wel goed. Koffie. Ja, en wat anders. Verbeek, fruittuin. Fruittuin. Nou, lijkt je dat niet wat? Wij gaan naar de fruittuin, ja. Ja, ik heb geen idee. Hey Henny, komt net een meneer aan met... Oh, kijk, heerlijke kersen. Oh, wauw, hé. Dat is mooi. Dat bedoel ik, hè. Ja. Koffie, maar kijk, dat kan dus ook. Zie, dus we gaan eens even vragen binnen hoe dat zit. Goedemorgen. Oh. Zo, het is niet alleen een pluktuin, Nia. Kijk eens hoe mooi. Nee, mooi. Kunnen we even rondkijken, Henny, of niet? Hele mooie winkel. Tada. Je weet mijn motto, hoor. Eerst koffie. Ja, dacht ik. Ja. Een plekje zoeken in de tuin? Ja, graag, kan dat? Oh, lekker, kijk. Oh, wat mooi. Zo, nou, buiten kunnen zitten. Oh, wat mooi hier. Ja, prachtig. Ja. Oh, erg, hè? Ja, heerlijk. Oh, heerlijk, dankjewel. Nienke. We zitten wel op een hele mooie locatie. Wat zijn jullie voor winkelbedrijf? Wat is het? De Orangey zit hem echt in de fruitteelt. Dat is natuurlijk ook wat altijd gedaan is. Ik ben derde generatie in het bedrijf. En toen wij hier in Oldebroek kwamen zitten, was eigenlijk onze filosofie dat alles wat we telen ook wouden vermarkten in een eigen winkel. En dan is eigenlijk de naam Boomgaard, fruitbedrijf, dat vonden we een beetje te plat. Dus vandaar de naam Fruittuin. En daar onze achternaam achter geplakt, Fruittuin Verbeek. En dat is waar wij onze bekendheid in hebben gedaan. En we doen natuurlijk nu al veel meer als alleen het fruit telen en de winkel. Zal ik jullie straks ook allemaal laten zien. Dus we hebben wel eens over nagedacht, zullen we een naamsverandering doen? Maar ja, de naam is zo bekend dat we hebben geaccepteerd dat dit ook altijd de naam zal blijven. Fruittuin Verbeek. We zijn heel benieuwd, Nia, hè? Ja, kom er even bij zitten, Nienke. Ja, erbij zitten. Dat is wel net zo gezellig, ja. Jullie hebben ook een mooie website, Nienke. En ik zag dat jullie een heel mooi motto hebben. Ons motto is eigenlijk, het draait allemaal om beleving. Dus ons motto is ook, kom kijken, kom proeven en beleef de fruittuin. En dat is eigenlijk onze filosofie. Is iedereen weet wat een appel is, iedereen weet wat een aardbei is. Maar niemand weet eigenlijk, hoe komt het tot stand? Wat is er allemaal voor nodig voordat we het fruit kunnen plukken? We werken met vier seizoenen. Nu zitten we natuurlijk in het seizoen van de oogst van al het zomerfruit. En dat is dus dat wij mensen echt willen het laten beleven. En dat begint eigenlijk al met de bloei. Als alle bloemen er zijn. Als het de vruchtbeginselen komen. En als het groeien. Dus eigenlijk al die stappen kunnen mensen hier dus beleven op de fruittuin. Is het standaard wat jullie hier elk jaar doen? Of zeg je ook wel eens van nou wil ik een fruit wat eigenlijk een product wat eigenlijk niemand verwacht? In principe proberen we eigenlijk alles uit. Alles wat op Nederlandse bodem is te telen, dat willen we hier ook telen. Maar we willen hier wel alles op de ouderwetse manier telen. We hebben dat ook 2 jaar geprobeerd met de aardbeien. Dus eigenlijk aardbeien laag op de grond in het stro. Alleen het nadeel is, dat gaat niet. Nienke, wat leuk, een modderkeuken. Klopt, ja. Ook veel kinderen verwelkomen wij op ons bedrijf. Eerst altijd vol concentratie plukken en daarna kunnen ze zich lekker uitleven en zandtaartjes bakken. Ja, leuk. Nia, dan kun je met je kleinkind naartoe. Ja, heerlijk. Maar dit is ook gewoon toegankelijk voor het publiek. Dat kan gewoon hier, ook al kopen ze verder geen fruit, wat dan ook.
thee, koffie, alles. Klopt, klopt. Naast de winkel hebben wij dus ook horeca-mogelijkheden. Van wat lekkers drinken, lunchen, borrelen. Dus je bent niet verplicht om in de winkel wat te kopen. Maar het is wel, het terras is wel consumptieverplicht, zeg maar. Ja, tuurlijk. Ja. Rode bramen in een boom. En ik dacht toch altijd bramen paars waren en aan struiken groeiden. Ik ben nu al van mijn padje af. Ja. Je beredenatie van bramen klopt, maar dit zijn moerbijen. Dit zijn moerbijen? Ja. Moerbijen. Wat je nu is? Of een sensatie. Hij is lekker. Wij zitten hier al 20 jaar, eigenlijk langer als 20 jaar. Maar nou, wij komen van Onnesie uit Dronten, de Flevopolder, 40 hectare appelteelt voor de groothandels. Nou, en mijn ouders die waren midden 30. Zijn toen gaan zoeken naar een stuk grond met veel mogelijkheden, ook voor fruitteelt en dergelijke. Toen is het dit stukje geworden van Oldebroek, in 98 aangekocht. Meteen eigenlijk begonnen met het aanplanten van de boomgaard en een schuurbouw, want het was hier helemaal niks. Het was een kaal maïsstoppelland met een heel klein schuurtje. In 2000 stond de grote schuur daar en zijn we begonnen eigenlijk in een hoekje met de schuur met de verkoop van de appels en de peren. En van het een kwam het ander. Toen kwam de vraag, heb je geen aardappels, heb je geen sinaasappels, niet dit, niet dat, niet zus. En na 20 jaar zijn we tot waar we nu zijn. Ja, we liepen hier net en toen zagen we allerlei naambordjes staan en ik snap er eigenlijk geen biet van om in de sfeer te blijven. Ja. Nienke, wat zijn dit voor bomen? Dit zijn geadopteerde appelbomen. Dit zijn we eigenlijk ook spontaan begonnen door een vraag van een klant die wij kregen. Die zocht een leuk cadeautje. Maar die wou eigenlijk geen spullen geven, maar een beleving geven. Dus die had zoiets, kan ik geen appelboom bij jullie adopteren? Dus ja, nou, dat is leuk, dat gaan we beginnen. Dus al deze bomen zijn eigenlijk allemaal geadopteerd door mensen, ook door gezinnen. Ze zijn ook cadeau gegeven. Wij doen al het werk voor deze bomen. Dus wij snoeien ze, wij zorgen dat er appeltjes aan komen, wij zorgen dat de appeltjes groeien. En op het moment dat de appels rijp zijn om geplukt te worden, krijgen de mensen een berichtje. Kom je boom leeg plukken. Oh, wat leuk. En welke soort is dit? Dit is de Elstar. Dus de Elstar, een makkelijke appel, hè? Ja, Elstar is een makkelijke appel. En Elstar is ook nog steeds de allemans favoriet als het gaat om smaak. Dus zijn we heel benieuwd, want we zijn aangekomen in de zelfpluktuin. Klopt, dit is het zelfplukveld van het zachtfruit. Dus van de frambozen, de blauwe bessen, de rode bessen. En als we de deuren betreden, dan komen we in het ware fruitparadijs terecht. Wat gaan we doen? Ja, smullen maar. Ja, jij doet de interviews, hè? Dan, ja. En een zelfpluktuin, hoe kwam je op het idee? Daar komen we toch weer eigenlijk een beetje terug natuurlijk met de beleving. Hè? Zoals jullie zien zit er ook een heleboel netten overheen. Plastic kapjes, ook dit gaat niet vanzelf. Nee. Vogels vinden het zachtfruiten erg lekker, dus daar zijn de netten voor bedoeld. Ja. De plastic kapjes zijn bedoeld voor de regen. Een framboos houdt niet van regen, krijgt die regen op zijn hoofd, dan is hij weg. Ja. En daarin wouden wij ook de mensen wat beleving meegeven. En ook de beleving van het zelf fruit plukken, het ervaren hoeveel werk moet ik doen voordat ik een doosje vol heb. En merk je ook dat mensen, of kinderen ook vooral misschien, en volwassenen, ook doorhebben waar het fruit vandaan komt? Dat kom je wel achter als je gaat vertellen wat er te plukken valt. Er zijn ook wel eens kleine kinderen die vragen, waar hangen dan de sinaasappels en de bananen? Ja, moeten we toch even uitleggen dat dat helaas niet in Nederland groeit. Maar dat wel de framboosjes en de blauwe besjes wel hier groeien. En dat ook de kinderen kunnen zien, een struik is nooit in één keer rijp. Het gaat echt besje voor besje met het plukken. Ja, nou, zijn dit blauwe bessen? Denk ik direct aan jeneverbes, terwijl ik ook niet weet of jeneverbes blauw is. Je wordt er misschien wel blauw van als je veel eet. Dat zou kunnen, maar dit is echt de ouderwetse blauwe bes. Of de bosbes, hè, daar wordt hij ook wel eens mee gedaan. Maar als een blauwe bes dus in deze rijen groeien, dan noemen we blauwe bessen. Groeien ze nou in het wild, in het bos, zijn het eigenlijk bosbessen. Ja. Maar wel de hele smaakbeleving. En dan kom je er dus achter dat kinderen zoiets hebben. Oh, ik lust wel een blauwe bes. Maar bijvoorbeeld ook dat kinderen hebben, nou, die rode bessen zijn helemaal niet zuur. Als ik ze rijp eet, zijn ze eigenlijk best wel zoet. En dat is waar wij het allerblijst van worden. Met Maxi. Oeh, lekker jongens. Ja, het is niet omvals. Pluk werkt. Jullie plukken we hele goede kleuren. Jullie hebben echt donkere bessen, zie ik. En mooie rode frambozen, aardbeien. Wat zijn het? Weet jij dat? Frambozen. Frambozen, goed zo.
We kunnen bijna niet wachten, hè? Heerlijk, lekker. We hebben een paar kleine regels, hè, als het gaat om het zelf fruit plukken. En dat is dat alles wat rijp is, mag natuurlijk geplukt worden. Alles wat niet rijp is, laten hangen. Proeven mag. De buik vol eten is helaas niet de bedoeling. Oh. nee, helaas, die regel hebben we er moeten instellen. Ja, en dat eigenlijk de regel is dat ook hoe er geplukt moet worden. De frambozen hebben jullie al fantastisch geplukt. Die pluk je dus eigenlijk zonder kroontje. Het kroontje blijft hangen. Je doet hem heel zachtjes van het struikje af, van het takje afhalen. Blauwe bessen is eigenlijk hetzelfde. Dus die haal je ook zonder takje ervan af. En de rode bessen moeten met trossen al. En dat is ook weer met respect omgaan, hè? Inderdaad. En we hebben echt geen hele waslijsten aan regels, willen we ook niet. Maar het zijn een paar simpele regels. Dat is lekker. Ja, heerlijk. Dus al die jam die jullie verkopen, die maken jullie zelf? Klopt. Alle jam die in de winkel staat, die maken we zelf van eigen vruchten. En zoals we nu hier de frambozen zien, is dit eigenlijk allemaal eerste kwaliteit product. Hier is niks mis mee. Kan allemaal prima gegeten worden. Maar het kan ook zijn dat er voor deze week net te veel hangt. En dan is het voor ons een kwestie dat alle overrijpe frambozen, maar dat kunnen ook overrijpe rode bessen zijn, overrijpe blauwe bessen, ook geplukt worden. En die gaan allemaal de vriezer in. Zodat wij straks in de winter, als we het wat rustiger hebben, alle jam kunnen maken. Dus er wordt niks van de struik weggegooid. Wat ruiken we hier? Heerlijk. Oh, gewoon jammer dat er geen geur-tv is. Echt heerlijk. Heerlijk. En smaak-tv? Dat je vast te komen zitten, maar ik moet aflopen. Waar zijn we nu aangekomen? Nu zijn we aangekomen in onze kersenboomgaard. Dus eigenlijk waar we echt beroemd om staan, hè, om de Oldebroekse kersen. Helaas voor de mensen is kersen geen zelfpluk. En dat komt omdat een kers een heel delicaat product is. Overal waar de kers hangt zit eigenlijk al het knopje voor volgend jaar. En kersen moet je heel zorgvuldig plukken. Anders kunnen onze bomen zo dusdanige schade oplopen dat we eigenlijk maar eens in de twee jaar een kersoogst hebben in plaats jaarlijks. We staan hier in een soort tent. Waarom is dit? Klopt. We staan hier inderdaad in een soort tent. En zoals ik jullie al hebben verteld, gaat het niet vanzelf, hè, fruit aan een boom krijgen. Deze doeken die hebben eigenlijk drie belangrijke functies. Ze worden al dichtgemaakt voordat de bloei start. Want dan is het een soort kaseffect dat het hier binnen warmer is als buiten in verband met nachtvorst. Dus dan kunnen we de bomen wat beschermen tegen de kou. Dan is het de volgende functie is dat het eigenlijk ervoor zorgt dat het hier binnen wat warmer is als buiten, ook voor de hele groei van de kersen. Het is bescherming voor de vogels. Zoals je kan zien zit om de 10 centimeter ook een taaieribje vastgemaakt. En dat is, de vogels zijn hier zo slim dat ze zichzelf te proberen tussenin te laten vallen dat ze erin komen. En zoals jullie begrijpen willen we hier geen vogels in hebben, want die eten alle kersen op. En ze eten niet één hele kers op? Nee, het is elke kers een hapje. De derde eigenlijk waar ze tegen beschermen is tegen het weer. Krijgen we nou veel regenval? Kersen is echt een tante, zeg maar. Die houdt niet overal van. Als kersen bijna rijp zijn, het gaat regenen en er vallen regendruppels op de kers, barst die open, kunnen we de kers weggooien. Ja, we hebben het over trossen. Dan spreek je toch niet snel over bij kersen, maar die takken. Hangen die zo omdat er zoveel kersen aan hangen? Of? Ja, die hangen inderdaad nu eigenlijk allemaal bijna naar beneden vanwege het extreme gewicht. Met de bloei staan eigenlijk, zal er een tak bij komen, eigenlijk alle takken mooi recht. Ja, maar doordat je eigenlijk ziet hoeveel er aan hangt wegens het gewicht, gaan de takken wat meer hangen. De boom kan het aan, ze breken er niet af. Maar het is voor ons wel ook dat we natuurlijk altijd goed kijken van zit er niet te veel kersen aan een tak. Ook dat hoort erbij. Je kan soms ook te veel vruchten aan een boom hebben en dan ga je dunnen. Maar een kers die kan het eigenlijk allemaal zelf heel goed regelen hoeveel die aan een tak kan hebben. Appels, peren moeten we daarin echt een beetje helpen. Ja. En hier wordt ook meteen eigenlijk de schifting gemaakt, hè, met kersen die dus het niet gehaald hebben, die toch opengebarsten zijn. Ja. Dus dit wordt er meteen uitgehaald, zeg maar, voor de verwerking, hè, van de sappen en de jams. En de A-kwaliteit, die gaat meteen in doosjes, die gaat meteen door naar de winkel toe. Zijn hier nu de
mensen aan het werk, de vakantiewerkers, of zijn dit vaste krachten? Nee, dit zijn echt onze vakantiewerkers, ook de examenkandidaten. Hè, die zijn er natuurlijk langer beschikbaar. En zoals jullie kunnen zien, wordt ook elke kers stuk voor stuk met de hand geplukt. En dat is ook een van de redenen waarom kersen altijd een wat duurder product is. Het is een heel delicaat product, het kan niet machinaal geplukt worden. Nienke, je bent alweer druk aan het werk. Klopt, zorgen dat hier alles weer vol is voor de verkopen, voor de mensen. Nou, wij willen jou heel hartelijk bedanken voor die prachtige rondleiding. En we komen zeker weer. Dankjewel, graag gedaan. Leuk dat ik jullie heb mogen rondleiden en wat heb mogen vertellen over ons bedrijf. Oké, tot ziens. Tot ziens.